Opnieuw scoort Zeeland het beste bij de uitreiking van de Michelinsterren. Het is maandag 29 maart, dit is Zeeland nu. We plussen er zelfs een ster bij. Overal verschijnen nieuwe padelbanen. En komt er een chipsrevolutie uit Zeeland. Goedenavond. De restaurants mogen dan wel dicht zijn. De sterren van Michelin zijn vandaag gewoon bekendgemaakt. En opnieuw is Zeeland de provincie waar per hoofd van de bevolking de meeste sterren te vinden zijn. We gaan naar verslaggever Remy Oppeneer. Remy, dit weekend lekte er per ongeluk al wat uit van die lijst, maar vandaag kon echt de balans worden opgemaakt. Ja, inderdaad. Zaterdag legde het al uit dat bijvoorbeeld die zaak hier achter me, restaurant Meliefste van chef-kok Thijs Meliefste in Wolfersdijk, een Michelinster krijgt. 6 jaar geleden geopend en al een jaar of 5 werden ze getipt als grote kanshebber. En nu is het eindelijk zover en dat leverde vanochtend dolblije gezichten op. Een enthousiast onthaal voor chef-kok Thijs Meliefste. Zaterdag legde uit dat hij een Michelinster zou krijgen. En nu ziet hij zijn personeel, dat recent op corona getest is, voor het eerst. Ik kreeg het te horen echt op een slecht moment eigenlijk. Ik was mijn bus aan het inladen, want ik moest gewoon gaan werken in de Ardennen. Ik was uitgenodigd als gastchef in een hotel om daar te koken samen met een andere sterrenchef. Dat mag ik nou zeggen namelijk, met een andere sterrenchef. De bekendmaking gaat dit jaar via een livestream vanuit het theater in Amsterdam. Het hele team van Meliefste volgt het aandachtig en ook nog wel een beetje nerveus. Meliefste, daar gaan we nu naartoe, naar Thijs Meliefste. U weet het, in Wolfersdijk. Weet je, we hebben hier jarenlang keihard voor gewerkt, Anoushka en ik. En niet alleen wij, het hele team ook, die zitten hier. Dus ik denk als je hier even wil laten horen dat het wel lukt, jongens. Maar op jullie allemaal. Weet je mag er niet op, je mag niet verwachten, maar je mag er wel op hopen. En dat hebben we gedaan en nu is het eindelijk daar. En ja, 1 down, 2 to go, hè, zeggen we nu. Vandaag nog even champagne drinken. En veel, denk ik. Ja, eindelijk dus feest bij Meliefste, want ze hebben er toch jarenlang al op gehoopt. En nu is het zover. Verder die lijst eigenlijk, Remy, nog opvallende zaken? Geen hele grote bijzondere zaken. In Zeeland, je zei het eerder al, 1 ster erbij, hier voor Meliefste natuurlijk. Geen zaken die een ster kwijtraken. Ook geen andere zaken die er een ster bij krijgen. Dus ook niet voor de Zeeuwse chef Sidney Schutte, uit Nieuwland afkomstig. Hij is chef-kok bij Spectrum in Amsterdam. Ze hebben nu 2 Michelinsterren en worden sinds een paar jaar genoemd als de grote kanshebber op een 3e Michelinster. Maar die kwam er überhaupt niet bij in Nederland. Wel een speciale vernoeming nog voor Interscaldus uit Kruiningen. Zij hebben als een van de 2 zaken in Nederland 3 Michelinsterren. En ze zijn een van de 131 zaken wereldwijd die dat hebben. En daar werd nog even speciaal aan gerefereerd, want dat is wel heel bijzonder. Remy Oppeneer in Wolfersdijk, dankjewel. De GGD heeft een oplossing voor het vaccineren van de zeeuwen met een Belgische huisarts die eerder tussen wal en schip dreigde te vallen. Vanaf nu kunnen ze zelf contact opnemen met de GGD Zeeland. Overigens is niet iedereen meteen aan de beurt. Nu hebben we het over de jaren 56, 57 en wat later 58 en 59, 60 tot en met 64-jarigen en mensen met ernstige obesitas en het Down-syndroom. Dat zijn de groepen die worden nu via Nederlandse huisartsen uitgenodigd en die 3 groepen die mogen ook via de GGD. Andere groepen volgen later, maar daarvan is nog niet bekend hoe ze worden opgeroepen. Zeeland is de eerste regio die deze werkwijze gaat gebruiken. Andere grensregio's volgen later. Bewoners van een flat aan de Schaapmanstraat in Vlissingen moesten vanmorgen in allerijl hun woning uit. In een meterkast van een van de portieken was brand uitgebroken, waarbij ook een gaslek was ontstaan. De brand was daar zo hevig dat sommige bewoners via ladders in veiligheid moesten worden gebracht. Er werd een hoop kabaal, opgerammeld de deur, dus we schrokken allebei. Wat is er aan de hand? Het was pikken donker, we hadden de elektriciteit allemaal uitgedaan, dus we konden niks zien. Dus, ja. En buiten gekomen? Ja, allemaal mensen en schrikken, brandweerauto's. In totaal zijn bewoners van 24 appartementen geëvacueerd. Bij 8 woningen is de schade zo groot dat die voorlopig niet bewoonbaar zijn. De andere bewoners konden later op de dag weer terug naar huis.
Het is nog niet bekend hoe de brand in de meterkast is ontstaan. En bij een brand in Henksdijk zijn meerdere gasflessen ontploft. Daarbij zijn 2 mensen gewond geraakt. De brand ontstond aan het einde van de middag in een schuurtje, maar sloeg al snel over naar een woning. Omwonenden zijn uit voorzorg geëvacueerd. Het aantal Zeeuwse coronapatiënten in de ziekenhuizen van Goes en Terneuzen is licht gedaald. Er liggen nu 31 patiënten op de corona-afdelingen. 28 van hen komen uit Zeeland. 2 weken geleden lagen er in de ziekenhuizen nog 39 Zeeuwse coronapatiënten. De lichte daling geeft de ziekenhuizen voor nu wat lucht, maar vanwege de oplopende besmettingscijfers wordt het binnenkort waarschijnlijk ook weer drukker in de ziekenhuizen. En oma Liesbeth uit Oost-Soeburg is een inzamelingsactie gestart voor haar 23-jarige kleinzoon. Begin deze maand viel hij tijdens onderhoudswerkzaamheden in de haven door een dak naar beneden. Zijn oma zamelt nu op doneeractie.nl geld in voor een rolstoelauto voor haar invalide kleinzoon, die het te pijnlijk vindt om herkenbaar in beeld te komen. Hij zal niet meer kunnen buigen, niet meer kunnen lopen. Hij kan niet meer op die voeten staan. Ik werd echt gek. Je gunt je kinderen en je kleinkinderen alles. Alleen, je hebt zelf dat vermogen niet. Dus je gaat eigenlijk bedelen. Ik bedel voor een rolstoelauto. Gras is groen, regen is nat en chips zitten in zo'n knisperende zak. Ja, dat is nou eenmaal zo. Tenminste, Nicky Vermeulen uit Overzanden en Niels van Gijstelen uit Driewegen, die dachten daar heel anders over. Want waar regen en gras niet slecht zijn voor het milieu, is zo'n chipszak dat wel. En dus hebben de studenten van de Avans Hogeschool een oplossing bedacht. Kijk, deze aluminium binnenlaag bevat dus deze chipzakken, waardoor deze totaal niet recyclebaar is. En hierdoor moet deze weggegooid worden bij het restafval, wordt het verbrand en dat is dus hartstikke schadelijk voor het milieu. En in ons bakje bevindt deze aluminium binnenlaag het niet, waardoor het 100% recyclebaar is. De naam Snecco was dan ook snel geboren. Het is een combinatie van snack en eco. De jongens moesten alleen nog een producent vinden die de milieuvriendelijke bakjes kon produceren. En dat was een behoorlijke opgave. Elke producent is gewend om chips in een zak te doen. En ja, wij kwamen in één keer aan met een bakje, dus bij vele bedrijven paste dat niet in een productieproces. Maar uiteindelijk hebben we toch nog in Brabant een bedrijf kunnen vinden die de chips wel in bakjes kon verpakken voor ons. Toen was het alleen nog een kwestie van een verkooppunt vinden. De jonge ondernemers benaderden verschillende jumbo's en wisten er 19 te overtuigen met een pitch. Zo konden ze een schap in de winkel in Henkensand veroveren en leverden ze bijna wekelijks een nieuwe voorraad aan. Hey, daar dan, we hebben nu een bestelling voor je, man. Hey, top. Kijk. Alsjeblieft. Dat is echt ontzettend bijzonder. Je hebt er echt keihard voor gewerkt de afgelopen 1,5 jaar lang. En om het dan echt uitgerold te zien in een supermarkt, ja, dat is gewoon fantastisch. Toch merkten ze dat het niet allemaal van een leien dakje gaat en ze er veel tijd aan kwijt zijn. Gelukkig biedt de school hier een mogelijkheid voor. Vanuit onze opleiding mogen wij dus stage lopen binnen ons eigen bedrijf. Dus dat is hartstikke top. Ik ken veel mensen die hebben nu best wel moeite met het vinden van een stage. En bij ons was dat natuurlijk dan net ietsje makkelijker. En je bent gewoon 5 dagen in de week bezig met je eigen bedrijfje. Dus dat is wel echt superleuk. En het is ook eigenlijk dan de bedoeling dat als jullie straks klaar zijn met school, dat jullie nog steeds door blijven gaan met het ontwikkelen van dit product? Ja, dat is eigenlijk wel de bedoeling. Dat we uiteindelijk ook ons brood ermee kunnen verdienen. En is dat nu ook al een beetje zo of moet dat echt nog een beetje op gang komen? Nee, nu is het echt, wij zijn echt gewoon met de impact die we willen maken begonnen. En dat vinden wij ook echt eigenlijk het belangrijkste. En wat eruit voortkomt, ja, dat staat dan weer te wachten. De mannen hopen andere chipsfabrikanten te inspireren en zouden graag zien dat de vervuilende zakken verdwijnen. En de nieuwe chipsbakjes het nieuwe normaal worden. Dit jaar nog komen er in ieder geval 7 padelbanen bij in Zeeland. En er zijn nog meer verenigingen die plannen hebben om zo'n baan aan te leggen. Padel, het is op zich wereldwijd geen onbekende sport, maar in Zeeland wel. Nog wel.
Padel is een sport die lijkt op squash en tennis, maar het speelveld is kleiner dan een tennisbaan en wordt omringd door glazen wanden die ook gebruikt mogen worden in het spel. Het is al lange tijd populair in Zuid-Amerika en Spanje. Maar een aantal jaar geleden waaide het over naar Nederland. En nu lijkt ook Zeeland de sport te ontdekken. Ja, bij padel gaat het gewoon echt allemaal heel vlot, heel snel. Het is gewoon super dynamisch. Het is echt gewoon een leuk spelletje om te doen. Helemaal verslaafd. En ik hoor dat heel veel om me heen. Zodra mensen het gaan doen, is het heel erg verslavend. Het is wat compacter. Je hoeft niet heel veel te rennen, wat je met tennis wel doet. Maar weet je, als je een bal hard om je oren krijgt, dan kan je gewoon blijven staan. Want die bal die komt gewoon weer terug van het glas. En ja, als je wat ouder bent, is dat toch wel heel praktisch dat je hem dan gewoon rustig terug kan spelen. In Breskens ligt er op dit moment 1 padelbaan en daar komt er dit jaar nog 1 bij. Maar de sport is zich door de provincie aan het verspreiden. Zo komen er deze zomer 2 banen bij in Terneuzen. Gaat ook Goes zich inzetten voor de sport en hebben de leden in Middelburg ook voor padel gekozen. En sinds 2019 ligt er ook een baan in Scharendijken en daar zijn ze nog altijd heel blij met de keuze die ze hebben gemaakt. Het is echt een verrijking van de club. We waren eigenlijk sinds 82 een tennisvereniging, puur een tennisvereniging. En nu we ook padelbaan hebben, kun je ook wat meer aanbieden aan je leden. De groep waarin je kan vissen om leden te krijgen is groter geworden. En ja, op zich is het een waanzinnig leuk spelletje. TC Animo uit Terneuzen is een van de verenigingen die nu ook kiest voor padel. Dat komt onder andere door Wesley Raamdonk, die lid is van de vereniging. Normaal gesproken ging wat naar België of naar Breskens om te padellen. Bij elke keer een half uur aan het rijden. Eigenlijk een uur heen en terug. Dus nu is die eigenlijk om de hoek en dan kunnen we hier straks lekker gaan padellen. We hebben toch ook wel gemerkt rondom Terneuzen zijn een aantal mensen die geen lid zijn van Animo, maar eigenlijk wel interesse hadden om padel te spelen. En die ook in Zeil zaten of in Breskens al eens gespeeld hebben. Ja, ik denk als wij hier in Terneuzen die padelbaan hebben liggen, dan gaan we gewoon nieuwe leden bij krijgen. Toch is het gek dat het zo lang geduurd heeft voordat Zeeland aan het padellen is geslagen. Het is jammer dat het een paar jaar achterloopt op de rest van het land. Aan de andere kant is het gewoon hartstikke goed dat we nu dat je overal ziet dat mensen of dat verenigingen het oppakken en dat ze er toekomst in zien. Ik denk dat mensen in Zeeland, deze omstreken, een beetje eerst om zich heen kijken of het werkt. En nu is het wel zo overduidelijk dat dit niet meer te stoppen is. Het wordt echt wel verwacht dat het een van de grootste sporten is binnen 5 jaar. Nou, dat is natuurlijk een snelle, enorme groei. En je kan niet meer ermee wachten. Het kost wat moeite, wat overredingskracht om mensen dan eens te laten padellen. Zo ben ik er ook mee begonnen. Ga het maar eens proberen. Ik denk dat het echt op heel veel verenigingen binnenkort wel 1 of 2 banen zullen gaan zien. Je kan niet wachten tot je kan gaan padellen. Ik kan echt niet wachten. Laat maar komen. Een eerste mooie lentedag, de eerste van deze week, met een fel zonnetje en temperaturen tot rond de 18 graden. En morgen dan volgt gewoon de tweede lentedag van deze week, want dan is het opnieuw zonnig en wordt er met een zwakke tot matige zuidoostenwind zelfs nog ietsje warmer. Donderdag, dan gaat het weer helemaal omslaan. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en tot morgen.